6 gemeenten, 2 omroepen, 10 juryleden, 21 genomineerden, 8 winnaars en bijna 30 RTV en OF vrijwilligers. Elsa, Leonie of Jesse. De winnaar is... Elsa Riepstra! Winnaar, starter van het hier van Vieren en Velga. Buitengewoon mooi. Tineke, kom erbij. Geweldig. Waar pakt de bokaal, de award? De sporter van het jaar 2000 zoontje is... Marijke Groenewoud! Woe! Kom erbij, kom erbij. Marijke, gefeliciteerd. Ja, gefeliciteerd. Hartstikke mooi, meisje. Nou, we pakst hem. Alweer ja, vorig jaar nou hè. Dat is heel mooi. Marijke Dikkerboom, Rabobank ondernemer van het jaar 2000 zoontje. Gefeliciteerd. Dankjewel. Super, bedankt. Nou Marijke, even de eerste reactie. Dit is net verduidelijking. Ik voor het hele team, of net? Ja, voor het hele team. Super! We gaan klappen, zijn bedrog. Maar als ik wakker word naast jou, dan droom ik nog. Ik voel je adem en zie je gezicht. Je bent een droom die naast me ligt. Dan is het dan nou ik tijd om daadwerkelijk even de award uit te reiken. En dat mij aan de voorzitter. Veel succes erbij. Je hebt nog heel mooie dingen. En ik doe er nog wat bij. Dat is mijn kaartje. Dan bel je bij me kunnen voor even. Ja? Komt heel clear. En er komt zo meteen Ian Namme. En die wint de cultuurprijs van 2000 zoontje. En dat is dit hier. Winnen Anke Bielsma. Oh, Anke. Van harte gefeliciteerd en ik wens je nog een heel soort succes. Ja, nou ja, ik zou je jongen even lekker uit eten. Dat had dingen wat we hadden binnenkomen, jongen. Ja, ik ga je heerlijk eten. En nou steek je maar deze waardering in hand. En dit vind ik vanzelfs geweldig. Schrok dus. Nou, ik ben helemaal perplex. Move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Ja, en I like to move it, move it. You like to... Dat kan beter. Weidenaar! Winnaar onderneming van het jaar. Weidenaar Droegewast. Is dat bij Kwikdokkum? Is dat korfbalvereniging De Wan? Of is dat SC Twiesel? De winnaar is... Korfbalvereniging De Wannen! Sportploeg van het jaar 2000 zoontje. We gaan lallen. Ja la, ja la la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja la. Verrassend dichtbij. RTV